Beste kijkers, goedenavond. 16 oktober is, zoals u weet, door de FAO, de Wereldvoedselorganisatie, uitgeroepen tot Wereldvoedseldag. Het thema voor dit jaar is Our Actions is Our Future. A Zero Hunger World by 2030 is Possible. Aandacht wordt besteed aan honger en slechte voeding. In dit kader enkele statistieken. Ongeveer 800 miljoen mensen lijden aan honger wereldwijd. Bijna 2 miljard personen lijden aan overgewicht. Dat is circa 1/3 deel van de wereldbevolking. Meer mensen gaan als gevolg van honger dood dan het aantal door malaria, TBC en AIDS bij elkaar. Op dit moment produceert de wereld voldoende voedsel voor iedereen. Maar zoals we hebben gezien, dan nog lijden circa 800 miljoen mensen honger. Naar schatting moet in 2050 60% meer voedsel worden geproduceerd. Wat moeten we doen om honger te reduceren naar zero? Een zero hunger world dus. Overheden, landen hebben als taak om samenwerking tussen stakeholders in de agrarische sector te stimuleren. Overheden zullen ook veel meer moeten investeren in onderzoek en innovaties. Meer investeringen en een beter investeringsklimaat. Participeren in internationale samenwerkingsverbanden en organisaties. En onder andere ook bewustwording creëren. Dat zijn punten waaraan overheden zouden moeten werken. En moeten werken. De agrarische sector zelf zal ook een bijdrage moeten leveren. Het gebruik van natuurlijke hulpbronnen moet zo efficiënt mogelijk geschieden, plaatsvinden. Ook zal gebruik gemaakt moeten worden van efficiënte en duurzame productiemethoden. De agrarische sector zal ook moeten investeren in de landbouwers van de toekomst, de volgende generatie dus. Maar ook de private sector heeft een bijdrage te leveren. De private sector zal onder andere moeten werken aan kennisoverdracht, hun bijdrage daarin. Het ondersteunen van lokale producenten door hun aankoop bij de lokale producenten te doen in eerste instantie. Het adopteren van standaarden, nationaal, internationaal, zodat de agrarische sector toegang heeft tot markten, onder andere. Maar wat is uw bijdrage? U heeft ook een bijdrage te leveren. We moeten voorkomen verspilling van voedsel dat geproduceerd wordt. U heeft daarin een bijdrage te leveren. We moeten een gezonde levensstijl op nahouden. Zie uw bijdrage daar. Ook bewustwording onderling is belangrijk. Dat u uw medemens bewust maakt van hun bijdrage om te geraken tot gezonde levensstijl, goede voeding en gezamenlijk werken aan een zero hunger. Het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij zal alles in het werk zetten en stellen om ervoor te zorgen dat er een bijdrage wordt geleverd om het thema wat is vastgesteld en de target, het doel, om in 2030 een situatie te hebben waarbij niemand honger leidt, door de volgende benadering. Farmers first. Dat betekent dat er aandacht zal worden besteed aan de agrarische sector, de producenten onder andere,
En dat die op de eerste plaats komen. Maar dat betekent ook dat er aandacht zal moeten worden besteed aan de productieomstandigheden, innovatie en onderzoek, de manier waarop we omgaan met onze resources, de hulpbronnen, zo efficiënt mogelijk, het gebruik van wetenschap en technologie. Die benadering zal het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij in de komende tijd hanteren, daar op basis daarvan werken om een bijdrage te leveren om de agrarische sector een ondersteuning te geven, die ondersteuning te geven die nodig is om die bijdrage te leveren die we moeten leveren om te komen tot een punt waarbij er geen honger wordt geleden. Zoals u heeft gezien, beste kijkers, heeft iedereen een bijdrage te leveren. De overheid, de verschillende overheden dus, de agrarische sector zelf, de verschillende stakeholders in de agrarische sector, de private sector en u als individu. Laten we gezamenlijk er naartoe werken dat we invulling geven aan het thema dat door de Wereldvoedselorganisatie is vastgesteld, namelijk A Zero Hunger World by 2030 is possible. Gezamenlijk kunnen we dat doel bereiken. Beste kijkers, ik bedank u voor uw aandacht en ik wens u een fijne avond verder. Dank u.